Vrede zegt verder dat het ontslagbeleid voor COVID-19-patiënten is herzien. Eerder werden COVID-19-besmette personen pas na 2 negatieve testen naar huis gestuurd. Dat zal nu anders worden aangepakt. Vrede wijst erop dat recent is gebleken dat het besmettelijk zijn van een geïnfecteerde voor anderen niet eindeloos duurt en niet per se gekoppeld is aan het wel of niet hebben van een positieve swab. Die swab, wat je eigenlijk daarmee doet, je toont niet een heel virus aan, maar je toont deeltjes van het virus aan. En we gingen er tot nu toe van uit dat als iemand deeltjes van het virus in zijn keel of neus heeft, dat hij dat virus heeft. Nou, dat blijkt niet zo te zijn. Die deeltjes van het virus kunnen heel lang aanwezig blijven, maar het virus zelf blijft bij mensen die eenmaal hersteld zijn, daar is het doorgaans niet meer aanwezig. Vandaar dat wij hebben gezegd dat wij, en die periode is meestal zo'n 5 tot 7 dagen. Om te voorkomen, want er zijn natuurlijk altijd mensen met een gemiddeld langere viral shedding, zoals we dat noemen, virus in de keel, dat uitgezeden wordt in de keel, hebben wij gezegd van, we zitten aan de heel veilige kant, als wij rekenend vanaf de eerste dag dat iemand ziek is, dus niet per se de eerste dag dat je in het ziekenhuis opgenomen wordt, want soms zitten daar 1, 2, 3 of meer dagen tussen, vanaf de eerste dag dat je ziekteverschijnselen vertoont, tot 14 dagen daarna, dat is het tijdstip waar je veilig kunt aannemen dat iemand geen virus meer uitscheidt en dus niet meer besmettelijk is voor anderen. De infectioloog zegt verder dat is afgesproken dat wanneer deze patiënten naar huis gaan, zij zich hooguit nog een week moeten afzonderen. Dat als die mensen naar huis gaan, dat ze in principe nog een weekje, 5 dagen tot een week, buiten hun werk of school of wat dan ook blijven, om te herstellen voordat ze weer aan de slag gaan. Dus dat is in principe nou het beleid. Als je vandaag geïnfecteerd, tenminste als je vanaf vandaag symptomen hebt, dan ben je over 3 weken weer ready om de samenleving in te gaan. Ik hoop dat we in de komende, in de pers, et cetera, nog wat nadere informatie hierover zullen verstrekken, want voor sommige mensen is het een beetje onduidelijk, maar dit is in grote lijnen het huidige ontslagbeleid. Dat was dus Steven Vreden. Hij sprak gisteren op de COVID-19 persconferentie. Het ontslagbeleid voor COVID-19 patiënten is aangepast.